Een stuk van me hebben. Wat heb ik dan gedaan dan, hè? Oké, zoiets. Ik ben koffie gehaald. Hoe lang ben je nou bezig met het poetsen van zo'n... wat is het eigenlijk wat u daar vast heeft? Dit is een arm van een kroonluchter. Ah, oké. En ik weet het niet, want ik heb helemaal geen idee van de tijd, maar ik denk 12 uur zeker ongeveer. een uur. 12 uur? Is dit 12 uur? Ik weet niet hoe laat Ja, het is nu bijna 12 uur. Ja, dan ben je Nou, we ruim zijn een al uur. 10:15 begonnen. Oké. En er is er eentje, althans we hebben er nu 3 klaar. En waar hangen die kroonluchters normaal? Waar hangen die kroonluchters? Oh, hier. Ja. En dit doen jullie allemaal voor NL Doet? Ja, natuurlijk. Ja. Ja, dat is een mooi initiatief toch? Is er veel aan het gebeuren in Middelburg vandaag? Ja, heel veel. Ja? 40 projecten zijn er, hebben we gehoord. 40. Ja. En wij hebben gekozen om hier te poetsen, zodat ze met... En als mensen nog mee willen doen vanmiddag, kan dat nog? Of is dat te laat? Volgens mij kan dat nog. Oké. Graag zelfs. Ja. Ja, dat is heel goed. Zodat we trots kunnen zijn met Middelburg 800. Hè? Ja, dat is een goed uitgangspunt. Dankjewel. Dat vind ik nou ook.